Wij zijn nog geen passage Jacob wieder met de Rief van Boodschap op de naam Visioon 2021. Wo we kijken naar wat de visioen is voor ons als Lebenswasser Kerk en dit komende jaar. En zo de Thema voor deze Feie Zondag Boodschap wir Kijk wieder aus die Selfst. En zo wie waren dort onbaan in onze levens, wenn wir rückgehen in 2021, dort wir waren wieder kijken aus uns selbst. Die meeste mensen en ik zijn krijg zo, wanneer ik aan het jaar aanvang, dan weer iedere moet denken, oké, wat willen we ons verbeteren dit jaar? Wat zijn alle dingen wat we willen veranderen? Wat willen we ons geschäft beter maken? Wat willen we ons en onze familie dort makkelijker maken? En dat is iedere moet de instelling. En dus dat kost ik niet met aardig. Maar dit jaar willen we weer kijken naar onszelf. Wat kan ik de dingen brengen wat God mij geeft heeft, om zijn zijn te andere mensen? Nu, we hebben een interessante geschichte. Jezus en de jongeren die zijn tot. De jongeren die jagen zich door even, wer wordt de grootste zijn in de hemel. En Jezus zegt, de grootste zal allemaal deiner zijn. En zo, wie zijn er in Jezus zijn leven? Jezus, de Allermachtige, de Zoon van God, de Prins van Vrede. Hij kan regeren, hij dient jeder mens, hij leeft end. Hij deed de jongeren de feit waschen, de ganz geringste arbeid. Wat bloos een skloef had zult doen, dat Jezus door. En Jezus zegt tegen de jongeren, goed reden, dat krijgt es echt te je doen ha. En leef je nächsten, krijgt es echt je leeft ha. So wie zijn geroemd om deiner zijn? So wenn wir kijken naar hoe groot we ons wel meer in dit jaar, in werkelijkheid so we kijken, hoe gaan we de nächsten beter doen? Er zijn viele verschiedene wegen, wie wir Menschen doen. Aber wir können Menschen einladen zu einem Multiet und fragen, was das kaufen. Wenn wir einmal eins wäre krank, wir können das tun. Unsere Nachbarn, unsere Freunde, unsere Familie. Weil wir up sind, um die Menschen rum uns tun. Christus Jesus uns tun das. Und noch eine Weg, wo wir können tun, ist mit uns Geld und mit vrijgevig sein. Und das ist irgendwo, wo das anfängt schwer zu werden. Weil Jesus raubt uns, zum mehr geben, als verlangt ist. Und zum vrijgevig sein. Und Jesus und Gott sagt, er wird es segnen, wenn er was geben wird. Nicht hiermit sagen wir nicht, dass wenn du was geben willst, unbedingt mehr kriegen, ist dort ein Geld. Aber wenn du alles zu dir selbst holen darfst, dann kann Gott das nicht segnen. Aber wenn du anfängst loszulassen, dann kann Gott das segnen, was du geben darfst. So dieses Jahr, 2021, werden wir uns vornehmen, dass wir wieder kijken aus uns selbst und wir werden die Menschen um uns tun. Gott segnet, hat eine gute Werk.